VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Secon Logistics en het Vervoerscollege Venlo. De gezamenlijke trainingsactiviteiten voor jeugdspelers van de vier Limburgse profclubs is een aantal maanden onderweg. Zometeen de huidige stand van zaken. We maken de winnaar van VIP-kaarten voor VVV Heerenveen bekend. En we trappen af met een elftal vragen aan Gerald Promes. Waarom ben je gaan voetballen en hoe oud was je toen? Ik was 5 jaar toen ik ging voetballen. En ja, waarom? In de buurt speelden we altijd voetbal. En een paar vrienden van me gingen toen ook op voetbal. En hebben mijn ouders me ook gewoon op voetbal gezet. Iedereen voetbalde eigenlijk dus. Ben je ook altijd verdediger geweest? Nee. Ik ben begonnen als spits. Rechtsbuiten, middenveld, rechtsback. En toen ben ik uiteindelijk op mijn 18e ben ik centrale verdediger geworden. Dus best wel laat eigenlijk. Had je vroeger ook een idool als voetballer? Ja, Jaap Stam was altijd mijn idool. Ik denk de beste verdediger die Nederland ooit heeft gehad. En ik vond het leuk om altijd naar om wedstrijden van Jaap Stam te kijken. Wat zou je nog willen verbeteren aan jezelf als voetballer? Verbeteren aan mezelf? Ik denk dat ik, eigenlijk kan alles wel beter. Maar ik denk dat ik nog steeds wel beter aanvallend kan koppen, zeg maar. Dat heb ik nooit echt gekund. Hoi, ik ben Job en ik heb een vraag. Jouw zoontje zit op atletiek bij mij. Vind jij het niet gek dat hij nu op voetbal zit? Nee, gek vind ik het niet. Hij heeft op voetbal gezeten, dat vond hij helemaal niets. En toen ging een maatje van hem ging op atletiek en toen heeft hij een paar proeflessen meegedaan. En toen vond hij het ook gewoon leuk, dus nu zit hij al bijna een jaartje op atletiek. Dus papa is niet aan het pushen van je moet voetballen? Nee, zeker niet. Hij moet gewoon plezier hebben in sport en dat heeft hij nu. Word je door je teamgenoten ook de rots in de branding genoemd? Nee. Ik denk het niet. Dat heeft nooit iemand tegen mij gezegd. Meestal staat het dan in de media of de supporters zeggen het dan, maar teamgenoten niet echt. Heb je een andere bijnaam? Nee, ze noemen me gewoon Gerald. Straks de tweede helft met meer vragen voor Gerald. Nu de stand van zaken rondom de gezamenlijke trainingsactiviteiten voor jeugdspelers van de vier Limburgse profclubs. We merken dat het goed loopt, dat waar we ook komen, of het nu bij Roda, bij Fortuna, MVV of hier is, het is altijd goed georganiseerd. Dus clubs steken er energie en tijd in, er staan voldoende trainers op het veld. Dus vandaar merken wij dat het prima loopt. Kinderen komen terug, onze spelers komen terug met positieve verhalen en ervaringen. Ja, en daar gaat het uiteindelijk om. Oh, Jambo! Sterk. Lichaam zetten. Goed zo. VVV start in oktober met de drie andere Limburgse betaald voetbalorganisaties, Roda JC, Fortuna Sittard en MVV, met gezamenlijke trainingsactiviteiten voor jeugdspelers. Met als doel samen te werken op het gebied van talent en breedte sportontwikkeling. Je wordt in groepjes gedeeld en dan mag je met de verdedigers samen leren verdedigen. De trainers, andere trainingen en steeds meer ontwikkeling erbij. Want dan leer je ook andere mensen kennen en werk je ook aan je verbeterpunten met z'n allen. De trainingen zijn een voortvloeisel uit de subsidie van 4 ton die de vier clubs samen kregen van de provincie. Met of zonder subsidie, als het aan VVV ligt, krijgt dit volgend seizoen een vervolg. En wellicht dat de samenwerking zelfs uitgebreid wordt. Als je kijkt hoe het verloopt, ja, zou eigenlijk niks in de weg moeten staan om dit uit te breiden en dit echt nog veel beter vorm te geven. We hebben sowieso al de wens en de intentie uitgesproken om meer van deze dagen te gaan organiseren. Dus ook naar volgend seizoen. Alleen een uitbreiding, ja, dat is de vraag. Eerst trainers, misschien andere leeftijden. Misschien met deze leeftijden die we nu hebben 1 of 2 wedstrijden of toernooien spelen. Dat zijn allemaal gedachten die we hebben. Concreet nog niet. Buiten het feit dat we wel een trainersbijeenkomst hebben gepland. En dat is nieuw en extra. Nu moet je aan voor de goal blijven. Juist. Is het een beetje onderlinge strijd ook tussen die Limburgse clubs? Ja, een beetje, maar niet echt. Jullie gaan wel gewoon aardig met elkaar om. Mm-hmm.
Altijd of stiekem soms? Nee. Ja, wel een duel een beetje, maar verder is niet. En welke spelers zijn nou de beste? VV. Terug naar een elftal vragen aan Gerald Promes. Het is tijd voor de tweede helft. Is Quincy Promes van Spartak Moskou familie van jou? Nee, helemaal geen familie. Tenminste, ik denk het niet. Ik heb wel eens gehoord, de naam Promes komt heel veel voor in Suriname, zoals in Jansen in Nederland. Nou, niet zo erg. Maar Jans is wel een grote familie in Nederland. Maar dat valt wel mee in Suriname. Maar het is wel een grote familie. Maar niet zo groot. Als je zelf een club mag kiezen om voor te spelen, welke club zou dat zijn? Real Madrid. Ik ben altijd voor Real Madrid geweest. Mijn vader ook vroeger, dus Real Madrid. Ja, je contract loopt af na dit seizoen. Hoe ziet jouw toekomst eruit? Ik ben met de club bezig over een nieuw contract. Dus meer kan ik er niet over zeggen. Je wilt graag blijven? Ik wil graag blijven, ja. Inderdaad. Ik heb het wordt mijn zesde seizoen dan. En ik heb het ook naar mijn zin hier. Dus. Lars Oenerstal gaf aan na zijn actieve carrière terug te willen keren naar zijn oude club. Hoe zit dat bij jou? In dit geval FC Apkoude. Nee. Als voetballer? Nee, ik denk het niet. Ik weet niet eens op welk niveau ze nu spelen. Maar of het moet echt in een vriendenteam zijn met mijn maten, maar ik denk het niet. Een andere functie bij een amateurclub? Nee, ook niet echt. Nee, denk het niet. Wel iets in de voetballerij? Ja, ik denk het wel. Ja. Ik heb mijn trainersdiploma gehaald, dus ik denk dat ik daar wel wat mee ga doen. Maar dat duurt nog even. Dat duurt nog even, hoop ik, ja. En dan nog wat korte keuzes. Amsterdam of Venlo? Ja, dat is simpel. Amsterdam. En tenslotte, Sparta, Telstar of VVV of toch Ajax? Ik denk toch Ajax. Omdat dat me toch heeft gevormd. En omdat ik uit Amsterdam kom, ben ik ook echt voor Ajax. En altijd geweest dus. Dankjewel Gerald en dankjewel kijkers voor de vragen. De afgelopen dagen kon je een leuke of originele vraag insturen voor Roel Jansen. Ondertussen zijn er ook vragen voor Danny Post welkom via vvvtv@omroepvenlo.nl of laat een bericht achter via Facebook. Nog leuker is het als je zelf je vraag stelt door hem bijvoorbeeld op te nemen met je telefoon en dat filmpje deelt met ons. Vorige week stelden we in VVV-TV de vraag: noem minimaal 5 spelers die in competitieverband uitkwamen voor zowel VVV als Heerenveen. Onder de goede inzenders Mark Buitenhuis uit Belfeld. Hij wint VIP-tickets voor de wedstrijd VVV-Heerenveen zaterdagavond in de Koel. Het zijn in totaal 9 spelers die speelden voor VVV en Heerenveen. De bekendste is misschien wel Gerald Sibon met meer dan 50 competitiewedstrijden voor beide clubs. Maar ook deze Yannick Wildschut. Ook goed Nofor, Sijp, El Akshoui, Drost, Garcia, Schaap en De Waard. Tot zover VVV TV. Wij zijn er donderdag weer met dan onder andere beelden van Sparta VVV en een voorbeschouwing op VVV Heerenveen. VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Sicon Logistics en het vervoerscollege Venlo.